In zijn briljante roman De Stille Kracht, die in 1900 verscheen en die grotendeels tijdens een lange reis in Nederlands-Indië geschreven werd, beschrijft Louis Couperus de confrontatie tussen Oost en West, tussen gekoloniseerde en kolonisator, die ook al is de schijn anders, onvermijdelijk naar de morele en uiteindelijk ook fysieke en maatschappelijke desintegratie van de laatstgenoemde voert. Hoofdpersoon is de resident van Oudijk, plichtsbewust, rechtschapen, overtuigd dat hij het beste voor heeft voor de mensen die aan zijn gezag zijn toevertrouwd, maar zonder inzicht in wat de Javaan werkelijk denkt en voelt. De visionaire passage die ik voorlees komt uit het midden van de roman. Couperus heeft dan reeds uitvoerig de dreiging geschilderd die op de westerlingen weegt. Onmiddellijk na deze passage zal Van Oudijk een in zijn ogen rechtvaardige beslissing nemen, die echter onafwendbaar naar het uiteenvallen van zijn gezin, de teleurgang van zijn waarden en zijn eigen ondergang leidt. De mystiek der zichtbare dingen op dat eiland van geheimzinnigheid dat Java is, uiterlijk, de docile kolonie met het overheerste ras dat niet opgewassen was tegen de ruwe koopman die in de glorietijd van zijn republiek met de jonge kracht van een jeugdig volk gretig en winzuchtig rond en koel plantte voet en vlag op een ineenstortend keizerrijk, op de tronen die wankelden als had de grond vulkanisch geaardbeefd. Maar diep in zijn ziel, nooit overheerst, hoewel zich, voornaam minachtend glimlachend, schikkend, lenig neervlijende onder zijn noodlot, diep in zijn ziel, trots een in het stof kruipende eerbied, vrij levend een eigen mysterie leven, verborgen voor de westerse blik. Hoe die ook het geheim te doorgronden zoekt. Als met een wijsbegeerte van toch vooral glimlachend voorname rust te bewaren, buigzaam toegevende, hoffelijk schijnbaar naderende, maar diep in zich, heilig zeker van eigen mening, en zo wijd verwijderd van alle overheersersgedachten, overheersersbeschaving, dat een verbroedering tussen meester en dienaar nooit zijn zal, omdat onoverkomelijk het verschil blijft dat voortwoekert in ziel en bloed. En de westerling prat op zijn macht, op zijn kracht, op zijn beschaving, humaniteit, troont hoog, blind, egoïst, eigendachtig tussen al de ingewikkelde raderen van zijn autoriteit, die hij uurwerk zeker laat grijpen in elkaar, controle op iedere wenteling, tot voor vreemden buitenaf een meesterwerk, wereldschepping schijnt te zijn, die overheersing der zichtbare dingen, kolonisatie van de bloedvreemde, zielvreemde grond. Maar onder al dat vertoon schuilt de stille kracht, en sluimert nu en wil niet strijden. Onder al die schijn der zichtbare dingen dreigt het wezen der stille mystiek als smeulend vuur in de grond en als haat en mysterie in het hart. Onder al deze rust van grootheid dreigt het gevaar en rommelt de toekomst als de onderaardse donder in de vulkanen, onhoorbaar voor het menselijk oor. En het is alsof de overheerste het weet en maar laat gaan de stuwkracht der dingen en
afwacht het heilige ogenblik dat komen zal. Als waar zijn de geheimzinnige berekeningen. Hij kent de overheerser met één enkele blik van zijn pijldiepte. Hij ziet in hem die illusie van beschaving en humaniteit en hij weet dat ze niet zijn. Terwijl hij hem geeft de titel van Heer en de hormat van meester, kent hij hem diep in zijn democratische koopmansnatuur en minacht hem stil en oordeelt hem met een glimlach. Begrijpelijk voor zijn broeder, die glimlacht als hij. Nooit vergrijpt hij zich tegen de vorm van de slaafse knechtschap. En met de semba doet hij of hij de mindere is, maar hij weet zich stil, de meerdere. Hij is zich bewust van de stille kracht, onuitgesproken. Hij voelt het mysterie aandonzen in de ziedende wind van zijn bergen, in de stilte der geheimzwoele nachten en hij voorgevoelt het verre gebeuren. Wat is, zal niet altijd zo blijven. Het heden verdwijnt. Onuitgesproken hoopt gij dat God zal oprichten wat neer is gedrukt. Eenmaal in de ver verwijderde opendeiningen van de dageradende toekomst. Maar hij voelt het. En hoopt het, en weet het, in de diepste innigheid van zijn ziel, die hij nooit opensluit voor zijn heerser. Die hij ook niet zou kunnen opensluiten, die altijd blijft als het onleesbare boek, in de onbekende, onvertaalbare taal, waarin wel de woorden dezelfde zijn, maar verschillend de tinten dier woorden en anders regenbogend de schakeringen der twee gedachten, prisma's waarin de kleuren verschillen als brekende uit twee zonnen, stralen uit twee werelden. En nooit is er de harmonie die begrijpt, nooit bloeit er de liefde die eender voelt, en altijd is er tussen de kloof, de diepte, de afgrond, het verre, het wijde, waaruit aandonst het mysterie, waarin als in een wolk de stille kracht eens zal openbliksemen.